De traagheid van de tiert vind ik heel belangrijk om dat uit te duiden. En waarom vind je het belangrijk? Nou, omdat de tiert in alles heel snel gaat. En daardoor is het gewoon interessant om dingen juist heel langzaam gaan te litten. Dat vergt een hele oren manier van zien. Dan kan je in het beeld komen. En dan overrompelt het beeldje. Johan van Aken liet hem inspireren door de stilte. Hij wilde tijd vertragen. Naast het schilderen van abstracte landskippen maakt het ook videokunst. Ja, de keuze begint altijd voor mij zien en ontdekken. Dat wie uiteindelijk in mijn jonge jaren wie dat fotografie. En toen in de schilderkunst ben ik begonnen vanuit het landschap. Dat was mijn eerste. En vanuit het landschap ben ik in het geometrische abstracte waarom kwam. En van daaruit weer waarom naar het landschap. Maar nu ik dus met video bezig ben, is het weer zo van, nou kijk mooi wisselwerking, want normaal zie ik op video. Ik wil geometrische abstracte dingen die ik vervolgens weer broek voor het schilderen. De volgende deelnemer is Nienke Rix-Joekema. Je wil haar een aantal keuzes van lezen. Welke binnen dat? Inspiratie of een glas wien, de stad of platteland of muziek en de stilte.